Goedenavond, u kijkt naar Omroep Zeeland. Het nieuws en het weerbericht op deze Sinterklaasdag 5 december. Wie heeft de gouden tip? Wij zijn dringend op zoek naar ruimte op Walcheren of de Beverlanden voor de opslag van de Dierenvoedselbank. Deze oproep deed Stichting Dierenwelzijn Walcheren op Facebook. De opslag van de Dierenvoedselbank in Vlissingen is namelijk te klein. Dat betekent niet alleen hoge stapels gedoneerde dierenvoeding, maar ook te weinig ruimte om de kratten met eten binnen te maken. Geen probleem met mooi weer, maar in de regen? Ja, dan is alles drijfnat, want dan staan ze dus gewoon echt in de stromende regen buiten de pakketten samen te stellen. Die pakketten zijn voor de leden van de Dierenvoedselbank. Mensen met huisdieren die het financieel niet breed hebben. Dat zijn er nu ongeveer rond de 100, maar daar komen er wekelijks tientallen bij. En wat zoeken wij? Een ruimte van minimaal 100 vierkante meter, zodat we meer ruimte hebben om al dit voer op te slaan en de pakketten droog kunnen maken. Onze droom is dat we een soort dierenwelzijnscentrum kunnen gaan maken. En dat houdt in dat we een opslag hebben, een uitgiftepunt. Maar dat ook de chauffeurs en de centralisten daar vanuit kunnen werken. Maar het allerbelangrijkste is op dit moment een grote opslag en een ruimte waar de pakketten verwerkt in kunnen worden. Heeft u de gouden tip voor ons? Laat het ons weten via het e-mailadres op onze website. Waar menig inwoner van Schouwen-Duiveland dacht dat hij in Zeeland woonde, blijkt dat toch net even anders te zijn. In de Xenos ligt namelijk deze kaart en daarop is dit keer niet Zeeuws-Vlaanderen de pineut, maar is Schouwen-Duiveland de dupe. Ja, Schouwen-Duiveland staat bij Zuid-Holland en dat is een fout. Is dit door de overheid besloten om het ineens zo... Ik zat eraan te denken om uit Zeeland te gaan, dus ja, nu denk ik hoeft niet meer. Hè? Ik heb geen enkele behoefte om bij Zuid-Holland te horen. Dat vind ik een van de, behalve het oostelijke deel, maar voor de rest vind ik het een van de meest rommelige provincies die er is in Nederland. Maar u hoort er nu bij. Ja, maar dat klopt niet. Zouden jullie hem ophangen? Nee, ik zou hem niet ophangen persoonlijk. Xenos vindt het jammer dat Zeeland op de kaart kleiner is weergegeven dan het in werkelijkheid is. De kaart is inmiddels van de website verwijderd. De winkel gaat in gesprek met de Chinese leverancier om de ware grootte van Zeeland aan te geven. Zullen wij meenemen? Ja, dat is goed. En wij zorgen dat de wegwijspiet hem in orde maakt. Nou, inderdaad. Gaan we meenemen. Kaartje erop. Hoppakee, in de zak mee. Volgend jaar weer terug. Ja? Nou, dan zien jullie hem volgend jaar met de goede kleur terug. Ja? Top. Oké, dankjewel hè. Dag. Topchefs worden ook wel kunstenaars genoemd en in dit geval is dat misschien wel terecht. Edwin Vinken van de Kromme Watergang hier in Slijkplaat heeft samen met de Vlaamse acteur Jean Berrevoets een nieuw concept bedacht. Kunst en eten samen, salon culinaire. Dus ik zei, we zijn op zoek naar iets anders. Wij hadden die draaipato's op tafel staan, Lazy Susan. En toen kwamen we eigenlijk op het idee van god, wat je maar doen? We gaan er kunstwerken op doen. Ja, dan hebben we uit een boek dat Edwin mij 20 jaar geleden had gegeven, uit Zeeuwse Wateren, heb ik dan een aantal dingen geschilderd waar Edwin zijn gerechten heeft opgemaakt. Kunstwerken op dat draaipato, dat wordt mijn bord. En ik ga op die kunstwerken werken. En dus weet Jan, ik ga wel schilderen. En zo ontstond de kruisbestuiving tussen kunst en eten. Edwin Vinken wil in de toekomst het idee van salon culinaire graag verder ontwikkelen. Ja, maar zo zien. Iedereen die het leuk vindt. En we nodigen ook allerlei kunstenaars uit. En god, vinden ze het leuk, doen ze mee. En ja, laat maar komen allemaal. Ik vind het allemaal prima. Voor de salons culinaire van 2022 wordt gedacht aan de Zeeuws-Vlaamse kunstenaar Johnny Berens en fotograaf Anton Corbijn. Rugbyclub Oemoemoenoe was dit weekend een van de weinige Zeeuwse sportploegen die in actie kwam. Maar de wedstrijd tegen Hilversum was er wel een om snel te vergeten. Oemoemoenoe verloor met maar liefst 71-0. Toch was er na afloop weinig geklaagd bij de rugbiers. Het is een hele eer dat wij op dit niveau dus toch nog kunnen trainen. En dat we alles kunnen oefenen, zeker. Dat is een hele eer om dat nog te kunnen doen. It motivates us in that, yes, we need to show that why we're there. You know, if you're going to give them that privilege to play, then play with your heart, play with everything you got. De ploeg uit Middelburg speelt in de ereklasse. Omdat dat het hoogste niveau van Nederland is, heeft Oemoemoenoe een topsportstatus. En mag er getraind en gespeeld worden. Al zijn er wel andere zorgen. And today was a prime example.
We had 15 boys, 1 reserve. 1 boy got hurt in the first half, and we had 15 boys for the rest of the game. And that's the heart that I love the boys playing with. We hebben nu een aantal blessures en dat merken we ook. En het is zwaar, maar dat betekent gewoon dat degenen die wel op het veld staan gewoon een stapje bij moeten zetten. Je speelt in plaats van voor 1, ook voor diegenen die dan eigenlijk niet op de bank zitten. Dus je speelt voor een mannetje extra. Oemelmenoe staat na 8 wedstrijden 14e in de ereklasse. Volgende week komt Eemland op bezoek in Middelburg. Het was vandaag heel rustig weer, doordat een lage drukgebied boven ons kwam te liggen. En juist in het centrum krijg je dan een zone met een hele zwakke veranderlijke wind. En soms is het zelfs windstil. Dat zie je dan ook aan de bewolking die heel weinig beweegt. Er viel aan zee nog wel een enkele bui, maar het was ideaal voor een ommetje met temperatuur rond een graad of 6. Die kleine depressie lost vannacht verder op boven België. In de opklaringen die er zijn kan gemakkelijk dichte mist ontstaan. Dat zal niet overal gebeuren, want er zijn nog wolkenvelden om dat tegen te houden. Voor de rest is er morgen in de ochtend af en toe aardig wat zon. In de middag komt er bewolking opzetten en in de namiddag en morgenavond gaat het een periode regenen. De maximumtemperatuur is een graad of 5 en met een matige tot vrij krachtige zuidenwind wordt het daarmee 's middags vrij koud. Dinsdag is overwegend droog met opklaringen en 's ochtends kans op mistbanken en in de avond kans op regen en mogelijk ook natte sneeuw. Op lange termijn is het vrij rustig met een enkele bui, 5 à 6 graden als maximumtemperatuur en minima iets boven het vriespunt. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Vanavond bij Omroep Zeeland geen Omroep Zeeland Sport. Ja, dat heeft te maken met veel afgelaste sportwedstrijden vanwege de coronamaatregelen. Wel vanavond kunt u hier kijken naar onder meer Regionet en ook naar Trots op Zeeland. Voor nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.